Nicole Jossi overleed op donderdag 3 november aan de gevolgen van een dodelijke val. Ze mistapte zich op de trap bij haar thuis en liep een schedelbreuk op. Ze werd 76 jaar. Haar overlijden sloeg bij velen in als een bom, zo ook bij Karen Dame. Zodra ze het nieuws te horen kreeg, bracht Karen een mooi eerbetoon aan de zangeres op haar Instagram-pagina. Nicoleke, schoon madame, plezante madame, rustzacht, lieve vrouw. Want ben ik blij dat ik je heb mogen kennen. Je zit voor altijd in mijn hart", schreef ze bij een mooie foto van Nicole. Ook bij Radio2 reageerde Karen ondertussen op het zware verlies. Karen werkte ooit nog samen Nicole en Hugo tijdens de K3 musical Alice in Wonderland. Dat was zalig, vertelt Karen daarover. Het was fantastisch om met hen samen te werken en daarna is tussen ons echt een mooie vriendschap ontstaan. Daarin heeft dan ook erg te doen met Hugo. Ik heb het gevoel dat Hugo nu een stuk van zichzelf kwijt is.